Ja. Kan je überhaupt nog hoog houden? Nee. Probeer eens. Nee, ik ga het ook niet proberen. Nee, dat wordt hem niet? Nee, helemaal op deze lazen. Nee, mijn techniek was echt dramatisch met voetbal. Ik heb het echt op conditie en inzet moeten doen. Dus nee, ik kan gewoon echt niet hoog houden. Ik kan het echt niet. Nou, geeft niks. Ik kan het namelijk ook niet. Vandaag ga ik een clubgenoten maar 8 jaar terug in de tijd. Naar voetbalvereniging Ratti uit Kranenburg. En deze kampioensfoto hoort daarbij van de dames 1. Anton hier is nog steeds de trainer van dames 1. Hij heeft 3 dochters en een zoon en ze voetballen allemaal. En ook zijn vrouw Maria staat hier op de foto. Siske is inmiddels kapster geworden, maar geen gewone. En dit is Wenke. Zij heeft met mijn hoofdgast nog meegedaan aan een songfestival. En dit is mijn hoofdgast, Annemiek van Vleuten. Topwielrenster bij de Rabobankploeg. Ja, u hoort het goed, wielrenster. Maar ze begon ooit als voetbalster. Sympathieke, sportieve meid. En technisch niet de meest begaafde voetballer. Maar op inzet kwam ze altijd ontzettend ver. Ze kwam voetballen en dat had ze eigenlijk nog nooit gedaan. En eigenlijk deed ze vanaf het begin niet onder voor de rest, hoor. Als een pitbull. De bovenop, vast erop en... Ja, gewoon altijd gaan voor die bal. Ik wist niet dat ze fietsen leuk vond, dus in die zin heeft me dat wel verbaasd. Maar dat ze vervolgens er zo goed in werd, nee, gezien haar drive, nee, verbaasde me dat niet echt. We zitten er wel eens over te geinen dat we eigenlijk ons aandeel nog wel op moeten eisen. Hè, als ze die blessure niet had gehad aan de knie, dan was ze waarschijnlijk nooit gaan fietsen. Ik wist wel dat ze fietste. Maar ja, dat ze ook op latere leeftijd begonnen was met fietsen. En dan verwacht je niet meer dat iemand nog zo met een nationale top mee kan doen. En nu zelfs de internationale top. Ja, ik heb daar alleen maar heel veel bewondering voor dat ze zo ver is gekomen. En dat vind ik alleen maar leuk dat ze bij ons heeft gevoetbald vroeger. Ja. Dit hebben we nog niet eerder meegemaakt, Annemiek. Je bent professioneel wielrenster, maar hebt hiervoor gevoetbald. En daarvoor nog paardrijden en turnen. Ja. Straks natuurlijk uitgebreid over jouw wielercarrière. Maar eerst jouw voetbalcarrière. Ik heb hier het shirtje nog. Eens kijken of die nog staat. Als je die eens even aantrekt. VV Ratti. Prachtige kleuren. Ik zag eroverheen, over de jas. Doe me. Maar waarom ben je gaan voetballen? Ja, ik was echt op zoek naar een teamsport. Ik ben toch wel teamplayer, vind het leuk, de gezelligheid samen. En ik deed ervoor inderdaad al paardrijden en dat gaf me geen voldoening. Dat vond ik alleen. Dus, en ik wilde graag buiten zijn, dat was ook een voorwaarde. Dus er bleef er weinig over, dan was het voetbal. Helemaal in Vorden. Oh. Kijk, niks meer aan doen. En hoe lang heb je uiteindelijk in dames 1 gespeeld? Niet heel lang, want ook daarmee een beetje blessure leed gekregen. Maar ik denk een jaar of 3. Ja, 4. Ja. Want het team waar we je mee gaan herenigen, ja, dat is dit team, ja, kampioensteam. Ja. En ja, en we zien het eigenlijk al, hè? Ja. Annemiek op krukken. Ja, 2 wedstrijden ervoor. Ja. Voordat jullie kampioen werden? Ja. Ja. Wat gebeurde er? Voor mij werd ik onderuit gehaald in de wedstrijd en kruisband afgescheurd. Oh, ja. Ja. Ja, echt heel zuur vond ik dat. Ja, heel jammer. En dat betekent nou ook einde voetbalcarrière? Ik was ervoor al 2 keer ook geopereerd aan mijn meniscus en toen zei die arts wel van ja, misschien is het beter als je ermee gaat stoppen. En dat vond ik toen al echt heel jammer. Vind je het wel leuk dat we je weer gaan samenbrengen vanavond met je voetbalteam? Ja, echt superleuk. Ja? Ja. Dus ik ben echt benieuwd. Een heel aantal heb ik wel eens nog gezien en een heel aantal helemaal niet meer. Dus ik ben benieuwd. We gaan naar binnen. Ja, goed. Annemiek van Vleuten wordt in 1982 ook echt in Vleuten geboren, maar groeit op in de Achterhoek. In haar jeugd zit ze eerst op turnen en paardrijden, maar op haar 18e gaat Annemiek voetballen. Dat gaat goed, totdat ze 5 jaar later en 2 operaties aan haar meniscus ook nog haar kruisband scheurt. Haar arts geeft het advies te gaan zwemmen of fietsen en het wordt het laatste. Zonder al te veel ambitie meldt ze zich bij Tourclub Wageningen.
Twee jaar later vraagt ze haar wedstrijdlicentie aan. En al in datzelfde jaar wint ze het NK voor studenten. En inmiddels staan ook de wereldbekers, de Ronde van Vlaanderen en het NK op haar naam. Antoshina heeft geen verhaal meer tegen die eindjump van Annemiek van Vleuten. En de Nederlandse wint tot haar grote vreugde de Ronde van Vlaanderen. Mooie overwinning, de mooiste uit... Afgelopen zomer haalt Annemiek tijdens de Olympische Spelen in Londen een 14e plek. Straks komt het kampioenselftal van Ratti weer bij elkaar, maar ik wil eerst even wat filmpjes samen met jou bekijken. En de eerste gaat over Siske. Zie je haar nog veel? Ja, heel veel. Ja. Ga ik altijd nog naar haar toe. Ja? Dus, ja, spreek er regelmatig af. Dus, En dan weet je ongetwijfeld wat voor beroep ze heeft. Ja, want ook daarvoor ga ik naar haar toe. Ja? Ja. Je laat je haar knippen bij haar? Ja. Nou, wij zijn ook even bij de langs geweest. Ja, leuk. Siske Sipman speelde als vleugelverdedigster in het Ratti kampioensteam. Voetballen doet ze niet meer, ze is nu kapster in Zwolle. Maar wel een kapster met een twist. Ze is gespecialiseerd in extravagante kapsels. Ik denk dat ik het een beetje zo... Dit ga ik heel hoog maken. We proberen gewoon heel veel uit. We kunnen maken printjes en dingen die we zien. We proberen het gewoon allemaal na te maken. Laatst had een keer een jongen in Utrecht, die had een kameleon op iemands hoofd geschoren. En dan had hij in het topje van het haar had hij weer streep gezet, zodat het, zal ik zeggen, de ruggengraat van die kameleon ook weer kleur had. Ja, zo ver gaat het. We proberen gewoon waar mensen mee komen, we proberen het allemaal te vertalen in dingen die we, ja, wat we gewoon mooi vinden. Er komt iemand binnen, die heeft een vorm hoofd en een bepaalde stijl en daar maken we wat op. We maken ook kapsels die bij mensen passen. Wij denken ook niet in kapsels, we denken in vorm. Vorm. Dat is alles waar het bij ons om draait. Ik heb heel lang in de klassieke zaak gewerkt en ik vond het heel leuk, maar ik miste gewoon het aan het vak. Ik zag bladen langskomen en dingen gebeuren in mijn vak. Ik dacht, ja, dat wil ik ook gewoon. Gewoon een stukje, even net wat meer. Ik hou niet van BH-hoofden en hoog volume en netjes. Ik hou wel van een mooie, strakke, klassieke bob. Zeker wel, daar hou ik heel erg van zelfs. Maar wel weer met een andere edge eraan. Dus ik miste dat gewoon heel erg. Ik ben niet. Ik vond dat ik mooiere dingen zou kunnen maken dan dat ik deed. En ook voor Annemiek heeft ze wel een kapsel in petto. Natuurlijk zou het mooiste zijn als ik zeg, nou, we maken er... Ik zal even wat grappigs pakken, wat ik natuurlijk wel heel mooi vind, bijvoorbeeld. Hé, Annemiek, we doen dit. Maar dat past gewoon niet bij haar. Dat is gewoon niet Annemiek. Die vindt het gewoon... Die vindt het misschien wel mooi om te zien, maar niet om zelf in de haat te hebben. Dus ik zou meer gaan voor dit. En? Is dat wat voor je, dat kapsel wat ze aanwees? Nou, ik ga er dan wel naar haar toe, maar ik kon er nooit heel kinky vandaan. Nee. Nee. Ik vind ook niet dat je een heel kinky kapsel hebt. Nee, ik ben geen goede reclame voor haar. Nee. Maar ik ben wel een keer naar de opsteekavond geweest. En toen ging ik met een hanenkam de deur uit. De opsteekavond? Ja, een oefenavond. Was op jou oefenen? Ja. Was ik model. Ik zeg alleen bij het opsteken. Hoe vind je het om haar zo te zien? Ja, superleuk. Ik zie ook best wel gelijkenis als merk als ik met haar... afspreken, omdat zij, ja, ze is natuurlijk ondernemer en is eigenlijk ook fulltime bezig met haar bedrijf, want ik fulltime bezig ben met mijn sport. En we hebben allebei heel erg veel passie voor onze zaak, dus dat is heel leuk om die gelijkenis zo te hebben. Ja. Dus, en zij is dus echt een vriendin van je geworden. Ja. Is het moeilijk om vriendschappen te onderhouden als je topsport bedrijft? Ja, best wel. Ja, je moet best wel keuzes maken en mensen moeten ook best wel toch wat kunnen incasseren, dat ik niet altijd erbij ben als je er wel bij zou willen zijn. En dat vind ik wel eens heel rottig. En meiden accepteren dat gelukkig wel mijn goede vrienden. We zijn in Wageningen, Annemiek. Daar waar jij woont. In studentenhuis is het nog, hè? Ja. Maar studeren doe je al lang niet meer, toch? Nee, in 2007 ben ik afgestudeerd. Ja. En hoezo woon jij nog steeds in een studentenhuis dan?
Te weinig thuis en te gezellig hier nog. Ja? Ja? Wat vind je zo gezellig aan een studentenhuis? Nou ja, je bent toch best wel vaak veel weg. En je traint overdag ook vaak alleen. Dus als dan 's avonds mensen zijn, vind ik wel gezellig. Dat houdt je wereld wat groter. En ja, daar kies ik eigenlijk ook wel een beetje bewust voor. Dat je wat inlevert op comfort. Maar ja, dat compenseert wel de gezelligheid van 's avonds. Je hebt even wat fysieke klachten gehad. Ja. Sleutelbeenbreuk, operaties. Ja. Hoe staat het ervoor? Ja, goed eigenlijk wel. Ja, ik heb elke keer last gehad van ontstekingen die terugkwamen. Maar ik heb vorige week een behandeling gehad in het ziekenhuis. Opnieuw geopereerd, dat wel. En thuisgebleven en niet naar een Zuid-Afrikaans trainingskamp gegaan. Maar wond goed schoongemaakt en ik hoop nu er vanaf te zijn. Dus ik heb, kijk weer vol goede moed naar het volgende seizoen. En dat was eigenlijk 2-3 weken terug een beetje anders. Ja? Ja. Toen zag je het even niet meer zitten? Nou, ik heb gewoon afgelopen seizoen ook heet het ontsteking gehad die opkwamen zetten en weer wegkwamen en weggingen. Dus ik denk als je zo'n heel seizoen nog weer door moet, je doet er alles voor. Ja. En als dan zoiets lichamelijks je beperkt eigenlijk in je prestaties, terwijl je er wel alles voor geeft, dat is niet makkelijk. Daardoor verlies je wel een beetje het plezier in de sport als je dat te veel hebt, veel momenten. Hoe kom je daar dan uit? Hoe zorg je voor een keerpunt als je het mentaal zo zwaar hebt? Nou, ik heb gelukkig wel echt hele goede mensen om me heen. Ik heb een hele goede trainer. En die heeft me gewoon heel goed ondersteund en heel positief gehouden. Misschien ook wel het relativeringsvermogen hier bijvoorbeeld in huis. Dat je s'avonds gewoon over andere dingen praat en het haalt je even uit je wereld. We komen bij Van Vleuten. Rijdt alleen vooruit. Afgelopen winter nog een zware operatie aan de liesader. Ze overwoog zelfs om te stoppen. En nu rijdt ze in de finale in de strijd om het Nederlands kampioenschap. Kijk maar, hier op de Wijngracht. Het laatste stuk naar de finish. Vos rijdt 40 seconden bijna dicht, komt tot op 4 seconden. Een strijd tussen twee teamgenoten. Van Vleuten houdt een minimale voorsprong, maar pakt wel de titel. Vos rijdt naar het zilver. En zo krijgt Annemiek van Vleuten loon naar werken. Maar ze had een moeizame, zware winter, maar vandaag pakt ze de titel. Ja, dat Nederlands kampioen werd ook helemaal na zo'n 5 maanden te denken dat je helemaal niks meer, dat je moet stoppen met duren en dan word je Nederlands kampioen. Ja. Dat het toch in 2 maanden opeens heel hard heel veel beter ging met me. En dat je dan Nederlands kampioen wordt, ja, dat was zeker na afgelopen jaar echt voor mij heel bijzonder. En zo'n rood-wit-blauwe trui, wat doet dat met je als je die mag dragen? Ja, dat is geweldig. Want je mag ook altijd in trainen. En ben ook echt trots op weer in te rijden. Ja, ja. Snap ik. Ja. Mag je ook zeker zijn. En die is van een jaar terug, toen won ik de wereldbeker. Ik vind hem ook gewoon heel mooi. Dus en hij lijkt al weten wat weer het kampioenschap in de kleuren. Dus dat is ook al weten waar hem kriebelt. Die moet er nog bij komen. Die moet er eigenlijk al bij komen, ja. Ja, en dit is het shirt van de Olympische Spelen, de Londen 2012. Ik heb 5 maanden lang gedacht dat ik moest stoppen met fietsen. Dat ik Londen leek eerst heel dichtbij en daarna leek het heel ver weg. En uiteindelijk was ik er toch. En ondanks de blessure en ook nog even sleutelbeenbreken, maar 4 weken voor de Spelen, maar ik was er toch. Het heeft heel veel doorzettingsvermogen gekost, maar ben ik toch heel trots op dat ik daar er was. Ja. Niet zo goed als ik had willen zijn, maar ik was er wel. Ik zie hier nog iets bijzonders. Ja, de trofee van de Ronde van Vlaanderen. Ja. En er hoort ook die foto bij. Ja. Ja. Dus, is dat tot nu toe het mooiste sportmoment geweest uit jouw carrière? Ja, ik denk het wel. Ja, omdat het echt mijn doorbraak was. Ja. En zo'n mooie wedstrijd om te winnen. Dus en sindsdien weet je dat je meer kan winnen. Maar het is ook gewoon een wedstrijd met een fantastische historie. En echt hele mooie herinneringen. Ja. Kan je dat gevoel nog terughalen? Wat je hier voelde op de foto? Ja. Ja, ook omdat ik weet dat ik dus daar omhoog kijk en naar mijn vader kijk. Het even een moment met hem wil delen van, pap, je bent er niet meer bij, maar kijk maar hier nou eens even de Ronde van Vlaanderen winnen. Ja. En dat gevoel, dat zie ik heel erg, wat ik daar had op die foto, dat kan ik wel echt weer oproepen. Ja. Het volgende filmpje is van Wenke. Jullie hebben in 2005 namelijk meegedaan aan een songfestival. Oh ja. Wil je daar aan herinnerd worden? Ja, best graag. Ja? Nou, laten we even gaan kijken. Geweldig. In 2005 vierde Ratti behalve het kampioenschap van de dames nog een ander feestje. Het Vorden Songfestival werd opgeluisterd met een spectaculair optreden van een groot deel van de kampioenen.
Het was het derde jaar dat het werd georganiseerd. Ja, daarvoor hadden Siske en ik, die hebben toen eigenlijk al afgesproken. Nou, volgend jaar gaan wij meedoen, dat doen we met ons team. En dat werd heel erg enthousiast eigenlijk wel opgepakt. We zijn zelfs naar de zanglerares van Siske gegaan. En het werd gewoon hartstikke leuk. Echt, we hebben verschillende keren geoefend. En iedereen kwam er eigenlijk ontzettend goed uit. Iedereen kon goed zingen. Annemiek, de zangkwaliteit waren ook zeker erg goed. En het was gewoon echt een fantastisch evenement. Zijn tweede geworden hadden we ook absoluut niet verwacht. Dus we waren er, daar waren we heel erg blij mee. We hadden eigenlijk verwacht dat anderen zouden winnen. Dus we stonden ervoor en we dachten van, we waren allemaal met een drankje erbij en leuk, gezellig. En toen werden we toch nog opgeroepen dat wij tweede waren geworden. Dus dat hebben we ook in stijl gevierd. Deze beeld al niet gezien? Nou, heel lang niet. Dan krijg ik gewoon kippenvel van als ik het weer zie. Ja? Ja, gewoon die sfeer. Ja, dat vond ik, dat was echt geweldig om te doen met z'n allen. Ja. En hoe staat het nu met je zangkwaliteiten? Onder de douche. Ik zing wel heel veel. Zal ik jou als Whoopi gewoon weer even inzetten? Nou, volgens mij zat ik net al zo weten zingen alweer. I love you, zeg je nu toch? Ja. Wat was het punt voor jou om te denken van ik ga bij een wielerclub? Ja, omdat ik het wel ook miste vanuit het voetbal inderdaad. Het voetbal was echt gewoon leuk als team gezamenlijk. En ja, dat vond ik heel jammer dat ik dat moest missen, het teamgebeuren. En ik zocht toch een beetje de gezelligheid. Dus en dat vind je dan weer terug bij zo'n club. Dus ik voel me ook hier gelijk thuis. Na de tijd nog even wat drinken. En dat past echt. En dan heb je dus van die gezellige tripjes ook. Bijvoorbeeld naar Sauerland, Winterberg. Ja. En dat is natuurlijk allemaal heel erg laagdrempelig. Maar wanneer was dan het moment dat je dacht van, ik kan hier wel wat meer mee. Ik vraag gewoon een licentie aan om wedstrijden te gaan rijden. Een van de mensen van de wielerclub, de voorzitter, die had bijvoorbeeld daar wel, je moet een licentie aanvragen. En de fietsenmaker in de buurt zei van, joh, als je die mannen bij kan houden, dan moet je misschien eens gaan denken aan een licentie aanvragen. Vooral omdat je zo progressie ziet, dan ben ik toch wel nieuwsgierig naar het niveau van het vrouwenrennen en naar mijn niveau ten opzichte daarvan. Ja. Toen ze het eerste jaar wel heel grote vorderingen maakten, dacht ik, ze kan misschien wel mee met de dames, maar dat ze dan met de top van de dames mee zou kunnen, dat hadden we niet verwacht. Nee, en heeft ze nu al Wereldbeker, Ronde van Vlaanderen, al grote wedstrijden gewonnen, meegedaan aan de Olympische Spelen. Ja. Hoe trots zijn jullie dan als jullie kijken naar dat soort wedstrijden? Ja, dat vinden we allemaal wel leuk hoor. Dan zitten we allemaal voor de buis te kijken als het kan. Ja. Ja, of we gaan er naartoe. Nederland, Nederlands kampioenschappen, eigenlijk altijd. Dat is vaste prik. En dan soms een keer een koers in de buurt. Ja, verder is het natuurlijk ver weg. Ja, Londen ben ik helaas niet geweest. Nee, Barry rijdt altijd de brommer voor mij. Dus ik weet wel waar haar grenzen liggen, maar zij weet niet waar die bij mij liggen. Ja. Als ze achter de motor rijdt, dan gaat ze echt heel hard hoor. Dan gaat ze soms 70 in het uur. Zo. En dat is ontzettend hard hoor. En daar geniet jij van? Ja, daar geniet ik van. Vooral als je gewone toeristen inhaalt, van die fietsers zoals ik zelf ook ben. En die passeert met 30 in het uur en dan kom je daar met de dubbele snelheid kom je dan er langs. Dat vind ik leuk, ik weet niet hoe zij dat vindt. Vind ik ook leuk hoor. Dat is altijd een heel mooi moment, want dan zegt ze, gas, kan ik hem helemaal overdraaien. Hoeveel heb jij daaraan dan, aan die trainingsritjes met Barry voorop? Ja, best wel goed, want dat doe ik vooral in het seizoen, dat is een heel specifieke vorm van training. Dus dat je doet een soort wedstrijd simulatie achter die brommer uit de wind zitten in het peloton. Maar ook stukjes naast de brommer dan weer en dan weer erachter. Dan doe ik sprints daar ook achter en op snelheid aangetrokken. Dus dat is echt heel specifiek, dat kan ik niet alleen. Dus, en bovendien is het ook gewoon heel motiverend leuk, omdat ik weet dat hij het leuk vindt. Ja. Dus het is gewoon hartstikke leuk om samen te doen. Ja, ik vind het ook echt leuk om te doen. Ik vind het
aardig warm te krijgen inmiddels. Nou, hoeveel dagen ben jij nou weg van huis per jaar? Ja, afgelopen jaar was ik 190 dagen van huis. Ja. Ja, het is ook wel een beetje een keuze die ik zelf maak. Ik vind het prettig om in het buitenland te trainen. Dus je kan er ook voor kiezen om nu in Nederland te blijven. Maar dan ga ik toch liever naar een lekker zonnig oord om daar lekker te trainen. Dat vind ik motiverender. Ja. Wat vind je nou het allerleukste van het leven van een prof? Het winnen van wedstrijden. Ja. Echt die voldoening die je dan hebt. Dat is zo gaaf. Het geeft zo'n kick. Winnen over de streep komen. Dat vind ik wel het allermooiste. Aan de andere kant, ik vind ook dat ik dit gewoon, dat je dit gewoon als beroep kan doen, dat vind ik ook wel echt super gaaf. Ja. Ik begon hier in het clubhuis, echt als hobbyist. En dat ik van mijn hobby dan mijn beroep heb mogen maken. En dat ik, mijn beroep is iets waar ik zoveel passie voor heb. Ja, dat is gewoon wel uniek. En hoe reageerden ze in eerste instantie op jou binnen het peloton? Want het is natuurlijk best een uniek verhaal, zo laat beginnen. En dan kom je in één keer bij een wedstrijd aanzetten. Ja, eerst zijn we al een beetje afwarend wel van. Toch wel een beetje merk je dat wel van wie ben jij. En je moet eerst wel wat credits verdienen voordat je er een beetje bij wordt. Ja. En heb je wel eens gedacht, wat als ik op mijn 8e was begonnen? Wat was er dan met mijn carrière gebeurd? Ja, die vraag krijg ik best wel vaak, maar ik heb niet het idee dat ik het ergens heb laten liggen doordat ik later ben begonnen. Nee. Ik heb misschien juist wel gewonnen doordat ik later ben begonnen. Dat ik gewoon hartstikke fris nog ben. Ik heb heel veel plezier er nog in. Alles is voor mij nog nieuw, ik ben nog heel gretig. En ik kan nog heel veel winst boeken. Het is wel mooi, want je hebt nooit van jongs af aan de ambitie gehad om profielrenster te worden. Nee, en ineens gebeurt het je dan. Ja. Ja, dat vind ik, toch? Ja, dat is wel echt iets unieks wat op je pad komt. Ja. En dat is echt gewoon een heel mooi cadeau, vind ik, wat op je pad komt in je leven. Dat je leven opeens zo'n verrassend andere wending krijgt. Is volgelopen. De dames wachten met smart op jou, maar ik wil nog één filmpje met je bekijken. En die gaat over je oude trainer, Antoon. Wat voor een trainer was hij? Ja, fanatiek. Ja, past echt bij mij. Ja? Ja, echt heel leuk, maar positief. Ja, maar heel fanatiek. En trainen, dat doet hij nog steeds hier? Ja, ongelooflijk. Ja. We hebben de wedstrijd verloren in de eerste helft. Wij gaan 70-80% balbezit, alleen maar we toen vergeten en missen scoren. En ik heb een paar weken geleden gezegd, toen wonnen we een keer met 10-0, toen hadden we 15-16-0 moeten winnen, dat breekt ons een keer op. Antoon Peters is al jarenlang trainer van de Ratti dames. Hij was erbij toen in 2005 het kampioenschap werd binnengehaald. We gaan eventjes twee keer rond en dan geef ik de rest gewoon vanzelf aan. We gaan ook veel afronden op doel. Geef niet even handschoenen, wat we zondag niet gedaan hebben, doen we vanavond. Ja, kom maar. En niet alleen hij was erbij, ook zijn vrouw en drie dochters. Dat is mijn oudste zoon, Antoine. Daarna komt de tweeling, Rowena en Marielle. En de jongste, dat is Kelly. Dat is mijn vrouw Maria. En dat kun je zien, daar ben ik zelf. Een huis vol vrouwen dus. En toch is het voetbal, voetbal, voetbal dat de klok slaat in Huize Peters. Zolang we kennen voetbal ik, dus... En eerder ging ik naar voetbal en mijn vrouw die ging altijd mee naar de wedstrijd. Dus dat was altijd al zo. Ook zelfs in de verkeerswedstrijd. Dus later kinderen ook mee. En nu gaan de kleinkinderen alweer mee. Elke dinsdagavond rijdt Antoon Peters samen met zijn drie dochters naar de training. En in het weekend coacht hij zijn kroost bij de wedstrijden. Dat kan een spanningsveld zijn, maar wrijvingen gaf het tot nu toe nooit. Nou, daar heb ik geen probleem mee, want... Ik heb genoeg afstand en als ik een beslissing neem, dan kom ik er nooit op terug. Dat weten ze ook. Dus, en ook met wissels of zo, als een kind niet loopt of draait, dan is dat, heb ik geen onderscheid. Daar heb ik ook geen moeite mee. Maar mijn dochter is ook geen moeite mee. Dus geen problemen.
Toch vergt het omgaan met een vrouwenelftal een wat subtielere benadering dan het trainen van een mannenteam. Vrouwen zijn denk ik gevoeliger. Dan moet je iets met mannen kun je over het algemeen directer zijn. Alleen, ja, maar je hebt natuurlijk, en ik heb een behoorlijk leeftijdsverschil. De jongste die 16 en dat loopt op tot 37, dus daar zit een behoorlijk leeftijdsverschil. Ik denk dat je met hele jonge speelsters heel anders mee om moet gaan. En niet te direct moet zijn, soms omwezen. En waar je dan bij de selectie dan wel kan zeggen, dat was een stomme fout, dat was een blunder. Maar dat is, ja, ik denk niet dat je dat zo over moet brengen met dames. Niets veranderd. Nee? Nee. Geweldig. Ja. Schattige man. Ja, heel leuke man. Ja. Ja. En klopt het wat hij zegt, dat als je trainer bent van een vrouwenteam, dat die benadering toch iets anders moet zijn? Ja, misschien wel. Ja, dat je iets meer tactvoller, meer bereikt bij een aantal meiden. Ja, misschien moet je het gewoon een beetje aanvullen. Ik denk dat en dat deed hij ook heel goed. Bij een aantal meiden konden er veel meer in knallen, veel hardere grappen misschien maken. En anderen moest je wel wat anders benaderen. En ik denk bij een mannenteam kan je wat makkelijker over de hele linie met de bottenbel wat zeggen. Ja. Is dat in het wielrennen ook zo, denk je? Ja, ik denk dat ook wel dat je daar ook wel een beetje gelijkenis in hebt eigenlijk. Ja. Ja. Al vind ik dat je met humor altijd heel veel kan en dat doet hij ook heel leuk. Ja. Absoluut. En bijzonder, ook 3 dochters die ook voetballen. Ja, ja. En dat hij het nog steeds doet. Ja. Ja. Ja, echt supergoed. Zullen we naar ze toe? Ja, hartstikke leuk. Ja. Zo. Ja, ik vind het echt heel leuk. Ik vind het leuk om Annemiek te zien. En het staat natuurlijk in het teken van haar. Maar ik vind het ook leuk om alle andere dames weer terug te zien. Sowieso gezellig om weer met dat clubje van toen eens even een beetje oude foto's te kijken en herinneringen op te halen. Dus ja. Het is eigenlijk de eerste keer in tijden dat ik Annemiek weer spreek. Zie en spreek. Dus ja, dat is wel leuk. Het voelt gewoon weer vertrouwd en gezellig, ja. En we hadden het net ook al over, misschien kunnen we op de een of andere manier nog een wedstrijd organiseren. Dat we nog één keer met het oude team toch nog eens een keer kunnen gaan voetballen en kijken hoe dat dan gaat. Als we maar voor het eerst gingen oefenen, want het was nog zo afgepakt. Niet de beste voetballer, maar wel een doorzet. Ik kom meer geen. Nee, maar dat is zo. En daar kan meer geen. Nee, daar kan meer geen nu nog voorbeelden aan nemen. 3 van de meiden die zijn er helaas niet bij. Nee. Ja. Waaronder Mickey. Ja. Ja. En ik heb begrepen dat je aan haar nog wel wat herinneringen bewaart, hè? Ja, misschien moet ik haar wel bedanken dat ik ben gaan wielrennen. Want zij is inderdaad een keer onderuit geschoffeld op een training. Ja. En dat veroorzaakte wat problemen bij de knie. Ja. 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 Nou, ik kon zij niks aan doen hoor. Nee. Maar, is dit Mickey? Ja, dit is Mickey, ja. Ja, dit is
zo, Mickey. Oh, ja. Nou, dankjewel, Mickey. Dankjewel. Bedankt voor een prachtige wielercarrière. Dames, ik heb een verzoekje. Ik wil graag deze kampioensfoto 8 jaar later nog een keer opnieuw maken. En dan zou ik het leuk vinden, want ja, helaas, het is een beetje donker buiten op het veld, dat we hier gewoon gaan opstellen. Maar dat jullie wel zo gaan staan zoals jullie op de foto stonden. Genoten, zijn we er klaar voor? Ja. Kampioen, hè? Jullie zijn kampioen. Oké. Annemiek, volgende week duik ik de motorsport in met Arjan Brouwer. Arjan deed maar liefst 8 keer mee aan de grote Dakar Rally. En in 1986 zag het ernaar uit dat hij het zelfs niet zou overleven. Moet ik dan ook op een motor? Ik vrees hem wel. Eerst nog maar even gezellig met de meiden kletsen. Toch? Hey! Ja! Ik geloof in mij. Een serie over 6 artiesten die de top willen bereiken. Dit keer met Peggy Mays. Ja, ik heb het echt boven mijn vader, van mijn vaders kant. En wij zijn allemaal rond en klein. En grof. En grof. Geef hem een geweldig applaus, Johan! En René Leblanc. Het zwoele blik en ik weet... Ja, wat je zeggen wil. Nou, dat lukt wel. Ik geloof in mij. Zondag bij TV Gelderland.